De geheimen van de nacht. Want wat liet je zien als je 9 uren lang interviewd worden? Nou, Bart Kingma die hoopt het maar zijn marathon-interviews dat bekende Friesen een heel soort mooie en spannende dingen zeggen zullen. Ja, het ruimwetter kwam ik Joet weer mijn bak en onder. En bij Simon Odinga uit Grauw rint het keer op keer rint de boel onder. Nou, Piet Paulusma die vindt dat de instanties hier beter op inspelen moeten. Goeie, dit is Biens. In de weekend dat wij verslag doen van het Oerolfestival. Het festival is volop on de gong daar op Skielge. Ja, Miranda, ik wil net de hele tijd door het waarseuren, maar dat is toch wel vrij belangrijk voor zo'n festival. Ik zeg correct dat het ruimte bij mij, maar nou, het ziet er goed uit, hè? Ja, dat wie ik de enige ruim niet voor Joet even haan en iets buik. Ik heb vanmiddag in de stralende zinnen opnames haan en nou wordt het hier weer heel blauw. Komen mensen weer in beweging, dus het is toch echt wel het oors op een eiland. Ik benijd je hem net. Nou, oké. Nou, praat eens maar dan maar bij over wat wij aan zijn zullen. Want wat heeft voor u in petto? Boordverhaal. Albert en ik zullen beide voor even het eiland verlitten. Albert stapt aan boord bij de Narvicula. Dat is een onderzoekskip. Dat onderzoekt naar het waard. Wetenschappers uit de hele wereld die hier dat schip. En ik stap aan boord bij rederij Lampedusa. Een Egyptisch vissersbootje. Maar dat is ik echt beroep door vluchtelingen om veilig in Lampedusa te komen. Ja, dat kan wat skuren, maar het festival-idee. Nou ja, of net, dat zul ik aan zijn uitzieken. Oké, spannend. Nou, gaan wij verder, zullen we haar aan zijn werk. Ja, het Waarbrucht voor Joet. Tonger, Hurwien, Hagel. En in het binnenland kans op Wierteforten, want het is Code Giel in Friesland. Meer dan 10 centimeter water staat hier op de weg. De riolering die kan er dus niet aan. Ja, Wierteforten, daar weet ze in Grauw een heel soort van. Simon Oninga, dit ben net beelden van Joet, maar van het weekend, Arroende weekend, toen ging het mal. Ja. Je weet niet op een stukje, dan had je geregeld Wierteforten? Ja, bij u hebben we geregeld Wierteforten. En dat is vooral bij u achter. De riolering die kent het ongen. En dan komt het water wat er doorheen speelt, komt bij u even in de sleed. Ja. Een gewoon sledje van 2 meter breed. Zo is deze, een meter diep. Maar dan kent in de uren 50 centimeter omheen komen. Ja. En dan staan uw tuinen blank. Ja. Maar wat vervelender is, ik de hokjes en de preeltjes die achter in de tuin staan blank. Soms 10 tot 50 centimeter onder water. Houten vleren. Maar het 50 centimeter, dat is dit ongeveer? Nee, 50 centimeter stijgt het water. Maar het water zit volle leeg als de tuin. Ja. Maar als het dan echt omheen komt, en wij het diepe tuin, al die bewoners van een station die ik heb een tuin van 40 meter diep, het water haast het hoeft. Oké, laten we eens even zien wat, dan krijg ik een indruk. Ja, dit is jouw... Ja, nou dit is uw spreeltje daarachter. En dan zie je wat er gebeurt als die sleet oerstroomt. En dit gebeurt vaak? Ja, nou dit is dus nou, zolang bij de Wenny nou 4 keer gebeurt. Maar als ik erbij vertel dat het de eerste keer wij het mooi maken 20 jaar lien weer, doe zo'n hier lien. En in de oude jelle 3 keer. September 2015, vreed van de weken en oude Normandie. Nou. En dit weer vreed van de weken. Nou, zo heeg hebben we het nog nooit. Dat mag nooit zien, dat is dan net al jong. Die bank die keer wel voort. Ja, maar wist wat het mooie nog is? Als wij het Hoogste Cape zetten, ja? Dan zetten we hoe zo'n wetter. Ja. Dus ik wacht je dus dat het... Als ik het Hoogste Cape zet, gaan buien. Ik bel eerst Piet en dan zeg ik het Hoogste Cape. Ja, maar Piet, ik weet toch heel vaak zijn, ja, dit je maar rekening mee houden. Dat is een oud verhaal. Maar we zeggen nou wel dat het dorpen binnen, maar we zeggen het ook in Limburg dat het gewoon echt extreem is. Wat doen ze? Want wat zou er nou gebeuren in Grauw en waarom eigenlijk in Grauw altijd? Hoe kan dat? Nou, Grauw is nou even een bad, maar dat kan voor hetzelfde heel verschillen. Zat nou, het is morgen of morgennacht het noordwesten van Friesland een bad. Maar Grauw is er net de Bermuda-driehoek waar alle draaien binnenkomt. Nee. Het heeft me verbaasd, want de waarnemer in Grauw die had natuurlijk de waarnemingstoren, die zit van de week al op 130 mm. En in Wijn weer nog maar 2 mm bal zit. De waarnemer zou juist van, ik ga er maar 2 mm deze mannen. En dan voel een bak wetter en dan zie ik de boel blank. Dus dat is... Het gaat erom dat het wetter in een kwarte tijd valt. En Grauw had nou een aantal buien hand. En straks ben we weer oren plakken. Ja.
Ja, maar hoe is het voor hem? Want ik weet, jij met een jong voort en Pieter komt het al aan, hè? Daar komt ook nog wel een klap. Ja, Joen valt het. Ik denk dat het staat er gewoon al uit, maar we krijgen vooral morgen en vooral morgen de nacht krijgen we nog het nodige voor de kisten om een wetter. Ja. Hoe is dat voor hem dan? Nou, het is nou voor het eerst zo staat er gewoon dat ik dan denk van, hé, jong maar voort. We belonen Zo'n zeggen voor de dood. Zo'n zeggen voor de dood, dat heb ik ook toch. Maar ja, dan kent wetter niet meer omstromen, dan heeft het een probleem. Hè? Want dan kent wetter van de tuin altijd aan zakken. Ja. Maar jong, die hebben we dus voort. En toen dacht ik, hé, ik moet er maar eens even zien. In Priel. En ik heb de kachel nog meegesteld, zo'n Cibro-kachel, die ik op de tafel zetten en stoel omheen. Want ja, je weet niet waar je ontreft als je thuis komt. Ja. Dus dat kan een probleem. Dus dat ik Bart, thuis? Ja, wij hadden nou van een week nog net hooi, maar het komt bij ons een enkele keer voor. Wij hebben een stuk plat dak en soms als het te bot gaat, ja, dan kan het water net voortkomen. En dan gaat het naar binnen en dan staan wij met Amarcus. Ja, dat... Maar Jan heeft zelfs een Borman, die heeft een diek online, hè? Ja. Een diek? Ja. Ja, die had een wal van, nou, wat ze zeiden, een meter de langs. En dat is een meter heeg en een oorlogmeter breed. Aan de kant van de veer. Nee, niet aan de kant van de veer, aan de kant van de diek. Ja. Het is wat een moeilijk verhaal, maar hij had er last van, want als het water te heeg komt, dan komt het helemaal op hier. Maar dan ben de meesten die vinden het leuk om met de auto, hoe die diek daarin, lekker hut. En dan krijg je van die hekgalven en hij dacht, ja, dan heb ik het dan heb ik het allemaal in de hoes. Dus die had er een dik bakken. Ja, en ik wilde nog wat een hoenlang, als ik dacht, hij maakt het dan een wal, wat voor dat wezen. Misschien dat komt er wat hedera op, hè, wat klim op en wat leuk plantjes. Nee, dus. Toen kwam er een stuk plastic doorheen en ik denk, jee, dit is wat wetter. En het is echt wat wetter bedoeld, om wetter te keren. Is het ook verwietbaar? On een gemeente of een riolering, dat beter nou, maakt? Ik moet wel zeggen, wij hebben ook goed contact met de gemeente. Ik heb een keer bellen en ze hebben me ook weer ombellen hoe het nou dan is. Ze proberen wel te beschrijven van hoe kunnen we dit oplossen. Ja. Die sleerbus achter, die houdt op een gegeven moment op en dan is er een mooie oerslag. Komt het in een riolering, def je erop. En dan moet het weer voortkennen. En dan zou misschien daar een diameter grotere buiswijzer maken. Maar ja, hij zei, het hoeft net zo vol te scalen. Dus ze zijn van plan om het terugrekening te letten, terug een bureau, om te zien van, hoe kunnen we het oplossen? Ja, want Pieter heeft er natuurlijk ook nog uitgedacht. Wat moeten nou gemeenten en organisaties dwan om dit een beetje onder te pakken? Het is dit soort ik zeg de extremen worden extremer. Ik heb laatst een stukje de Roeskreun en een wetterskippen binnen waar me bezig zijn. Die maar in kwaliteit wetter opvangen kunnen, maar hoe krijg je het wetter daar? En gemeenten, rioleringen kunnen het net aan. Dat blijkt uit heel soort plakken per hier onder in Nederland, dus ik bij u in Friesland. Het betekent dus dat je een oerstad maakt met de richting de sleten, vetten, de steden vooral ik, want er is geen green meer te vinden, alles is bebouwd en dat soort zaken. Ja, en de mensen die dikken bouwen, om op te rieden, die zullen maar die dikken rekening houden met dat goed aanwettert en dat is een heel soort wetterkwijt in kwaliteit en dat het weer richting de vetten komt. En uiteindelijk heeft de loonbouw en veeteelt de boeren met er rekening mee houden. Het bouwen van huizen met we rekening mee houden. Als ik alleen nog al bij mij zeg, hoe gauw het dan hoe die dag wordt een vlucht het wetter. En het is een pand van 1858, dus hebben ze vroeger nooit rekening mee gehouden. Maar dat doen ze dus nou ook nog net genoeg, dus die bouwers. Nee, maar dat geldt ik van net alleen van wetter, ik van het opvangen van sneeuw, het gewicht van sneeuw. Dus want de extremen worden groter, dus die kunnen in de winter ook nog vaak komen. En men zal dus daar rekening mee houden met en volle meer dan wat er nou gebeurt. Maar dat weten we toch al lang. In de jaren 90 maken wij voorlichtingsvideo's van wetterskippen. En die zijn toen al, dus de 20 jaar lang, zijn die al van ja, maar de gemeente moet volle meer rekening daarmee houden. Ja, de wetterskippen binnen dus het programma's ervoor in. Ik ga luisteren, ik zou de wetterskippen binnen ook het feest van al die, want die extra wetter opvangen te kunnen of een buffer te wijzen van in droge perioden, extreme perioden. Maar dat wil net zeggen dat de rioleringen in de steden even vervangen worden en dat soort zaken. Nee, maar het is duidelijk, de matten dus die instanties met onderslag. Jouw succes, maar je droeg voort. We zullen even zien op het eiland, daar is het hele hoorde probleem met wetter. En Miranda, ja, daar bist dus op dat eiland en de bist nog altijd, dus we kunnen concluderen dat dat toch je maar die vluchtelingenboot, dat het goed gong is, of net? Ja, dat is goed gong, ja. Je kun je afvragen van, is dit nou echt of is dit nou een vaststelling? Maar het is al hier echt. Het is echt een boot die het meesten naar Lampedusa bracht had, vluchtelingen. Onboord zit ik Semi. Semi komt van Eritrea en is ik echt vluchteling. Op waar naar Skilgeta vond ik echt op het de kustwacht melding schreven van hey, ik weet niet wat er hoe de Waardzee gaat, maar dat lijkt het wel een vluchtelingenboot. Best dat ik uitpikt. Blijkt dat de papieren van Sami ik net in orde binnen. Hoe dat komt,
dat weet ik net. Maar je kan wel maar haar mooi varen. Ze brengen je dan naar huis of ze pikken je op uit huis. Ja, dat is best wel een beetje een nuver idee. Dus maar de kop vol dat soort gedachten stapte ik om boord. Het is zijn verhaal. Het is zijn werkelijkheid. En ik stap van mijn lol om boord van een boot die mensen letterlijk in doodsangst naar een figuurlijk veiligere haven gebracht had. Wat voor tocht wit het? Hi. Miranda werkt Vaar je al mee? Ja, ik vaar mee. Tim. Onder Hi. Friesland. Miranda. Geluid. Hi. Het viel wel apart. Op deze boot hebben echt 282 mensen zitten. 282. En het is ook een beetje een dubbel gevoel dat je nou op zo'n festival, waar alles leuk en vrolijk en blij is, echt geconfronteerd worden natuurlijk met vluchtelingenproblematiek. Ik stap aan boord. Sami is vlechten uit Eritrea. Oorlog. Bedar in Libië. Oorlog. Stapte aan boord van Samboord op Wai naar Lampedusa. It's difficult to explain it, you know. Yeah, but I was nervous, I was shocked because just I don't have any choice without that boat, you know. Because of there is war is going on, and also it's not safe for me, you know. Also, it's first time to be on the boat that time. Yeah, I was really shocked, and then yeah, but I made it. We made it with the 250 people. Ik krijg een heel peteer over oorzaken en oplossings. Het leven is net eerlijk, zei Sami. Het is net alleen nog het probleem van de land dat de oorlog is. Ook de landen hier en wij, Mammekoor, hebben een verantwoordelijkheid en maar de eigen net sluiten, zei Sami. And then they can't say, hey, this is not my problem. You have to stay your homeland. No. Everyone is part of it with that problem. Ik viel me al wat minder raar met het gesprek met Sami. A lot of people, they are coming just like for fun, you know, and then, yeah, this is cool to make for fun, you know, but you have to know for the background, you know, for these boats, they save a lot of people life, you know. Yeah, for me, it's yeah, I'm happy to be here and then to be part of this project, you know. Yes? Yeah, this is my memory. This is my something they have for me, you know. Sam Boord had hem redden. Deze boot houdt hem nou een plak in deze vraat. Dus de mensen mogen zich best vermaken en we hebben het leuk aan boord en we hebben lekker eten aan boord, maar het gaat uiteindelijk om het, ja, omdat de mensen erover na gaan denken, dat ze zich realiseren dat we het hier heel goed hebben. Ja, dat hebben we, vind ik. En nee, het leven is net eerlijk, vind ik. Ja, dus ik stap wat met een dubbel gevoel op en ik kom toch wel fijn van boord, want we hebben wel een heel mooi peteerhand van mens tot mens. En ik denk dat dat de bedoeling is van dit project en dat dat ook de reden is dat de oeralrederij Lampedusa hier naar Tabracht het contactmaatje. Nou, aanstaan Roelof, een heel oorboordverhaal. Oké, nou, ben wij nieuwsgierig naar. Ja, we zullen het nou hebben over een uniek project van Omroep Friesland. Want van Snijdenhuis, heel Bart King, maar 4 nachten lang praten met 1 bekende Fries voor het programma Viel de Nacht. En elke keer kan dat live mooi zien, hoe dat gaat. Want dat kan via de website op Veenster in Friesland, of Veenster op Friesland, dus website. Ja Bart, dit is een spannend moment denk ik. Want 9 uur lang het praten te horen met bekende Friesen. Ja. Hoe zit het correct dan? Hoe zit het eruit, het project? We gaan in een mobiele studio zitten, zeg maar een plexiglas en container. Dat is de mobiele studio van Omroep Friesland. Die zetten we op een heel mooi plak op het water, op Vlieland. Zodat we ons ook in die natuur vielen. Ik is een beetje wel vergelijken met 24 uur met. Alleen dat is een hele oorslettende ronde. Dus dit is de locatie? Dat is de locatie, ja, daar gaan we zitten. Tussen die jouw mensen die op die foto's jost is, maar daar komt die studio te staan. En daarmee krijg je een hele mooie combinatie van heel soort mensen, waaronder ik, vind het heel lekker om alleen in de natuur om te banjeren met jezelf in conclave te wezen. Het is heel lekker om in de nacht met jezelf in conclave te wezen. En dat combineren we daar. Dus we zitten
in die natuur, midden in de nacht, met 2 mensen. En we proberen het voor het leven te hebben, zeg maar. Ja, dat maakt echt een paar leuke mensen hebben die het bleert waar het Jan, want dat is natuurlijk de truc. Ja. Even zien, Janne Witske de Vries, Jack Bottleneck, Anne Hettinga, Nienke Reeks-Jukema en Achie van der Meer. Ja. En dat ben bekende, misschien wat minder bekende Friesen, maar waar is dan nou het meeste uit? Ik ga net een hele directe persoonlijke voorkeur voor een persoon. Ik ga ze alle 5 hebben ze uitgezocht, omdat wat we net doen wie een one-trick pony. Iemand die 10 uur lang over vogels praten kennen, over auto's praten kennen. Maar dit zijn al je mensen die interessant binnen om wat ze binnen. En hopelijk ik daarmee interessante gesprekken opleveren kennen. Anne Hettinga bijvoorbeeld is vind ik van de mensen in het bedrijfsleven. Directeur van Arriva, hè? Directeur van Arriva is dit bekend als een laten we zeggen, echte directeur. Zakelijk, maar had natuurlijk ook een hele authentieke, emotionele bijna kant aan hem. Tenminste, dat straalt er altijd uit. En dat is natuurlijk een hele mooi spanningsveld. En ik hoop dat je met dat soort mensen tot dat soort gesprekken komen kennen. Nou ja, dat geldt eigenlijk voor iedereen. Achie van der Meer, 88 hier, schreeuwt prachtige romans. Waarom doe je dat op je 88ste? Nou ja, zo kun je met iedereen hele mooie verhalen, hoop ik, krijgen. Dat is het idee. Ja, want dan zou ik ambitie inspireerd op 24 uur met. Ja. Dan zou ik dit is even een fragmentje zien wat hij daar bijbloen is. Ja. Dit is een stukje met Victoria Koblenko. Ja. En de cabaretier, Theo Maassen. En dan ontstaat er een bepaalde een zekere spanning. Ja. Ik heb nog een fotootje voor je. Laat zien. Heb je een bril nodig? Ja. Ah, ben jij dat? Goeie jas ook. Dat is mijn eerste bontjas. Ik denk dat de vrouw wel binnen een paar minuten intuïtief weet of ze met die man intiem zou kunnen worden of niet. En toen je hier binnenkwam, waar sta ik dan? Moet ik liegen? Ja, liever wel. Dan zeg ik dat het niet zou kunnen. Ja, laten we het horen erop dat er een bepaalde erotische spanning hier tussen haar. Ja. Daarna een ruzie, een conflict situatie. Ja, dit is mooi, dit is goud. Ja. Maar hoe heeft dat hier nog al? Nou, misschien krijg ik wel erotische spanning, maar Anne Hettinga. Waar zult zeggen? Nee, ik weet het niet. Nee, ik weet het niet. Het mooie daarvan is, van Theo Maassen, is... het is net een interview van Johan Oeren, dat ken het. Je kent net Johan Oeren lang alleen maar vregen en nemen van een oor. Dus je moet er zelf ook Jaan. Ja. En dat is, denk ik, de uitdaging. En als dat lukt, dan kun je tot hele mooie dingen komen. Dat je eigenlijk ben je together en nacht aan het sparren. En dat is wat ik hoop, wat er gebeuren gaat. Dat ik net een Johan lang alleen maar vragen zit te stellen. Maar dat je together dat ken het. Nee, en misschien let je elkaar soms wel een uur los. Dus van nou, ik ga dan maar even lekker die delje aan. Of ik ga een potje voetballen of zo. Maar je moet een sfeer weten te creëren waarin je beide elkaar optillen kennen tot is maar een goed niveau gesprek. En dat is een kwestie van balans. En dat zie je in 24 uur met ik heel goed. Dat is continu balanceren tussen wat jou ik en wat neem ik. En wanneer laat ik even los en wanneer kom ik overeen. Weet je zo? En dat, maar luister je wel eens wekker van? Dat denkt, oh man, hoe komt dit? Ja. Ja, hè? Ja. Maar dit komt op dat interview. Ja, dit komt erop om. Maar dat is ik nachts. Het is 4 nachten achter elkaar. Dus het is goed dat ik nou al wekker lees. Want dan kijk ik vast wat in het ritme komen. Het is een fysiek is het een force ding. Wat we moeten aan zijn 4 nachten terughalen. Meesten komen om 9 uur jongens. Op zich is dat heel mooi, want dan is het nog licht en dan ga je together de zinsondergang in, de schiemer. En de nacht als een soort trip. En morgens betiet kom je er weer uit. Bij de zinsopkomst zitten we te ontbijten en dan om een uur of zo dan gaan ze weer voort. Ja. Nou mooi, we zullen het zien. En mensen die het zien willen, die kunnen dat dus vanaf 9. Ik volg je op de website veensteropfriesland.nl. Ja, en in de Christvakantie op televisie. Ja, Christvakantie dan de monteerde versie. Ja, ik weet dat het nog wat vreemd was, Piet, maar ik bad echt eventjes naar Miranda, want anders heb ik een type vraag. Dus kan er wezen. Ja, Miranda, dan vertelde Skrek dat Albert die zou onboord stappen van een wetenschappelijk onderzoeksskip. Dat past net helemaal bij Oeral, liek het mij, maar wat is dat, Krek?
Ja, dat zou je wel zeggen. Dat denk ik dat de meeste festivalgangers er zou wel uit denken. Maar het jet zeker ik bij Oeral. Onderzoek de natuur, het waard. Dus Albert Jensma die stroepte zijn broekspierp op en die ging aan boord van de Narvicula. Daar het heel belangrijk onderzoek plak voor naar het waard. Hoe het er gaat. Het waard, dat wist is een heel belangrijk gebied voor de trekvogels. En op woonpunten gaat het eigenlijk best heel goed met het waard. Nou, hij stroepte de broekspierp dus op en ging aan boord. Tegelijk met festivalbezoekers die ik wel benijd binnen hoe het dan onboord tagit. Wij hebben dan ook nog een onderzoeksgroep en er zijn nu een aantal mensen van aan boord die zich bezighouden met steltlopers. Die zijn heel erg aangewezen hier op de Waddenzee. Ja. En die Waddenzee is een heel belangrijke forageerplaats voor ze. Ja. Dus vandaar dat er hier onderzoekers aan boord zijn die veel van dat soort werk doen. Okay. We hebben hier een groep van 20 vogels gevangen, mee teruggenomen naar het NIOS. En daar kunnen we het Wad nabootsen in een ruimte van 7 bij 7 meter. En dat hebben we hoog water gemaakt en 5 bakken neerzetten. Dat is een soort van dobbelsteen 5 van 1 bij 1 meter. En in die bakken zat niks. En we lieten 1 vogel daarin. En die landde, en die prikte heel veel en ging van bak naar bak naar bak. En in een half uur dat het duurde, was hij 25 minuten aan het zoeken. Was hij actief naar iets. Die vogel hebben we eruit gehaald. Andere vogel deden we erin. En die vogel die landde daar, die prikte een paar keer in het zand, keek wat om zich heen en deed verder niks meer voor de rest van het half uur. Ja. En 3 tot 4 weken later hebben we dit herhaald. Precies hetzelfde. En het waren weer diezelfde individuen die heel erg actief waren, van plek naar plek gingen. En dezelfde individuen die gewoon niks deden in dat hele half uur. Ja, dus dit noemen we dan ook dierenpersoonlijkheden. Wacht even hoor, ik ben 2 kilo zwaarder. Wacht maar even tot die andere mensen... Oh, komt u. Wat wij hier bieden nu op Oerol is dat mensen een kijkje kunnen nemen hoe wetenschap werkt. Dus wij zijn het onderzoeksschip van het NIOS, het Nederlands Instituut voor Zeeonderzoek. Wij hebben de Navicula, dat is een platbodem waarmee we onderzoek doen in de Waddenzee. En dan proberen we te laten zien aan de mensen wat voor onderzoek wij doen en hoe de Waddenzee in elkaar zit. Hoe belangrijk de Waddenzee is. Dan krijg je zo'n poepje te zien op het wad. Je ziet de vogelpootjes erbij, zie je, en dat is zo'n poepje, zeg maar, en dat is gruis. En omdat er geen zuren bij te pas komen, zijn die deeltjes ook intact. Dus wij kunnen dat gebruiken om het dieet te reconstrueren. Om te kijken, wat heeft dat beest nou gegeten? En we wegen ze en we meten ze, zodat we precies weten wat er op verschillende plekken op het wad te vinden is. Je kunt best achterstevoren de trap aflopen, dat is eigenlijk het veiligste. Voor mij is het extra mooi omdat je hebt vaak heel erg enthousiaste en geïnteresseerde mensen aan boord. Die zijn heel erg met hun eigen ding bezig natuurlijk. En het zijn ook vaak mensen van over heel de wereld, dus met allerlei ervaringen en kennis en achtergronden. Dus dat geeft natuurlijk wel een extra dimensie aan het varen. Ja, was het wel leuk? Ja, zo. Ja, was het wel leuk. Nou, is er iemand staat, Rick, dan zal er ook wel niemand komen. Ja, echte leefde en een wetenschappelijk sausje. Hey Moon, de laatste dag voor jou, Miranda. Wat heeft dan voor u? Morgen dan ging ik op paard met een skillige dominee op zoek naar instant happiness. Dat is een vaststelling en dat gaat over geluk. We willen dat en we willen dat onmiddellijk. Waarom? Wat zit erachter en hoe vind je dan wel geluk? En Albert Jensma die volgt de band Diede, de meest populaire band van Nederland op dit moment. Haar een single waar hier op Oerol presenteert. En Albert krijgt het nummer 0 net maar uit de kop. Ah, dat is goed. Dat is een goed nummer. Dat klinkt een beetje zoals het noemen van de Songfestival. Dat krijg ik net uitrollen. Heren, dank voor je verhaal. Ja, dit weer Bient. Ik dank jou voor het zien. En ik wens je nog een hele mooie jongen verder. Ja, pief. En morgen dan hebben we de fotsies van de Vlier. Maar dan komt Gretina Molenbuur. En zij vertelt over haar doensproject Let's Dance. En Jim, geef maar weer lekker via de mooie speeltje. Doe maar. Ja. Mooi. Tak.